in de supermarkt. Sorry, waar vind ik vers fruit? Het fruit is daar links vooraan. Heeft u ook bananen in de aanbieding? Ja, de bananen zijn vandaag in de aanbieding. Waar staan de tomaten? De tomaten staan in het schap naast de komkommers. Zijn er ook streekproducten? Ja, we hebben veel streekproducten in het assortiment. Waar vind ik melk? De melk staat achterin in de koeling. Heeft u lactosevrije melk? Ja, die staat direct naast de gewone melk. Waar is het brood? Het brood ligt rechts bij de bakkerij. Heeft u volkorenbrood? Ja, we hebben meerdere soorten volkorenbrood. Waar staat de pasta? De pasta is in gang 3. Is er spaghetti? Ja, spaghetti staat boven in het schap. Waar vind ik koffie? Koffie staat in gang 5 bij de dranken. Heeft u gemalen koffie? Ja, er zijn verschillende merken. Waar kan ik betalen? U kunt vooraan bij elke kassa betalen. Kan ik met PIN betalen? Ja, pinnen kan overal. In de trein. Sorry, is deze plek vrij? Ja, u kunt hier zitten. Gaat deze trein direct naar het centrum? Ja, over 20 minuten stopt hij daar. Weet u of er een restauratiewagen is? Ja, 2 rijtuigen verder naar voren. Waar kan ik mijn kaartje laten controleren? De conducteur komt zo door de coupé. Mag ik mijn koffer hierboven zetten? Ja, dat vak is daarvoor bedoeld. Heeft deze trein vaak vertraging? Meestal is hij op tijd. Is het hier altijd zo druk? In de spits reizen veel forensen. Is er wifi in de trein? Ja, maar soms is het wat langzaam. Kunt u zeggen waar het toilet is? Helemaal achterin rechts in de coupé. Stopt de trein ook op Schiphol? Ja, dat is de volgende stop na het centrum. Weet je of ik hier iets te drinken kan kopen? Ja, in de restauratiewagen zijn drankjes. Hoe lang duurt de reis totaal? Ongeveer 1 uur en 15 minuten. Kan ik hier mijn telefoon opladen? Ja, onder de stoel zit een stopcontact. Zijn er vandaag veel overstappen? Ja, in het centrum rijden veel aansluitende treinen. Bij de dokter. Goedendag, ik heb sinds gisteren erge hoofdpijn. Gaat u zitten, ik kijk er meteen naar. Heeft u ook koorts gemeten? Ja, die is maar licht verhoogd. Kunnen de pijn door stress komen? Ja, dat is goed mogelijk. Moet ik vandaag thuis blijven? Ja, rust is nu heel belangrijk. Heb ik een recept voor medicijnen nodig? Ja, ik schrijf een lichte pijnstiller voor. Wanneer moet ik de pillen innemen? Neem er eens ochtends en eens avonds. Moet ik veel drinken? Ja, drink minstens 2 liter water. Moet ik iets eten, al heb ik weinig trek? Ja, iets lichts, zoals soep of fruit, is goed. Kan ik morgen weer werken? Kijk morgen hoe u zich voelt. Moet ik een controleafspraak maken? Ja, komt u over 3 dagen terug. Mag ik even wandelen? Een korte wandeling is prima. Is er iets dat ik moet vermijden? Ja, geen sport en weinig schermgebruik. Kan ik iets tegen de spanning doen? Warmte op de nek helpt vaak goed. Hoe lang duurt het herstel ongeveer? Meestal 1 tot 2 dagen. Moet ik me zorgen maken? Nee, de klachten lijken mild. Ontspan gewoon. In het restaurant. Goedenavond, heeft u nog een tafel vrij? Ja, daar bij het raam is plek voor 2. Mag ik de kaart alstublieft zien? Natuurlijk, hier is onze menukaart. Heeft u vandaag een dagmenu? Ja, er is pasta met groenten en verse kruiden. Kunt u iets lichts aanraden? De gemengde salade met kip is erg populair. Heeft u ook vegetarische gerechten? Ja, meerdere.
Bijvoorbeeld de groentesoep en de quiche. Hoe is de soep vandaag? Hij is vers gekookt en erg smaakvol. Heeft u plat water? Ja, we hebben kleine en grote flessen. Waar vind ik de desserts op de kaart? Die staan op de laatste pagina onderaan. Is de chocoladetaart erg zoet? Hij is zoet, maar niet te zwaar. Mag ik mijn eten zonder ui bestellen? Ja, dat kunnen we in de keuken aanpassen. Hoe lang duurt de bereiding ongeveer? Ongeveer 15 minuten. Kan ik later nog iets bijbestellen? Natuurlijk, zegt u het maar. Waar kan ik betalen? Bij de kassa vooraan of direct aan tafel. Accepteert u ook pinpassen? Ja, alle gangbare kaarten. Kunt u mij de rekening brengen? Ja, ik breng die meteen. In het hotel. Goedemiddag, heeft u nog een vrije kamer? Ja, we hebben een 2-persoonskamer met balkon. Is de kamer rustig? Ja, hij ligt aan de binnenplaats en is erg stil. Hoeveel kost de nacht? Een nacht kost €80 met ontbijt. Is er wifi op de kamer? Ja, de wifi is in het hele hotel gratis. Waar kan ik ontbijten? Het ontbijt is in het restaurant op de begane grond. Vanaf hoe laat is er ontbijt? Van 7 tot 10 uur 's ochtends. Zijn er ook warme gerechten? Ja, roerij en verse broodjes elke dag. Kan ik mijn bagage hier laten? Ja, we hebben een bagageruimte naast de receptie. Waar is de lift? De lift is direct rechts naast de lobby. Heeft u een stadskaart? Ja, ik kan u er graag een geven. Is er een fitnessruimte in het hotel? Ja, in het souterrain vindt u een kleine gym. Wanneer kan ik uitchecken? Tot 11 uur 's ochtends. Kan ik later uitchecken? Ja, een late check-out is mogelijk. Hoe kom ik het best naar het centrum? Met de tram voor het hotel. Waar kan ik betalen? Gewoon hier bij de receptie. Bij het loket op het station. Goedemiddag, waar kan ik een kaartje kopen? U kunt het kaartje hier aan het loket kopen. Rijdt er vandaag een trein naar Amsterdam? Ja, de volgende trein gaat over een uur. Is er ook een sneltrein? Ja, de sneltrein vertrekt om 11:30. Is de sneltrein veel duurder? Hij is wat duurder, maar ook sneller. Hoe lang duurt de reis? Met de sneltrein ongeveer 1,5 uur. Kan ik een plaats bij het raam reserveren? Ja, ik kan een reservering voor u maken. Wat kost de reservering? €3 per rit. Is er een aanbieding voor heen en terug? Ja, het voordeelkaartje is vaak goedkoper. Moet ik het kaartje printen? Nee, het digitale kaartje op de telefoon is genoeg. Waar vind ik de dienstregeling? De tijden hangen daar aan de muur. Zijn er vandaag vertragingen? Tot nu toe zijn alle treinen op tijd. Vanaf welk spoor vertrekt de trein naar Amsterdam? Vanaf spoor 7. Hoe vroeg moet ik bij het spoor zijn? 10 minuten van tevoren is genoeg. Kan ik met PIN betalen? Ja, pinnen is mogelijk. Krijg ik een bon? Ja, ik print hem samen met het kaartje. In de sportschool. Sorry, waar kan ik me aanmelden? De inschrijving is meteen vooraan bij de balie. Heb ik een lidkaart nodig? Ja, u krijgt zo een nieuwe pas. Waar zijn de kleedkamers? De kleedkamers zijn rechts in de gang. Zijn er lokkers? Ja, u mag elk vrij vak gebruiken. Waar vind ik de loopbanden? De loopbanden staan in de eerste zaal links. Zijn er vandaag veel mensen? Nee, het is vrij rustig. Kan ik hier ook gewichten gebruiken? Ja, achterin is er een rek met veel halters. Heeft u water om bij te vullen? Ja, bij de ingang staat een watertap. Waar is de leszaal?
De leszaal is op de bovenverdieping. Is er vandaag een yogales? Ja, om 4 uur start er 1. Mag ik eerst wat rekken? Natuurlijk, daarvoor is het mattengebied. Heb ik sportschoenen met lichte zool nodig? Ja, dat is bij ons verplicht. Kan ik een trainer vragen als ik hulp nodig heb? Ja, er is altijd een trainer in de zaal. Hoe lang mag ik blijven? Zolang u wilt, we sluiten pas om 10. Waar kan ik betalen? Bij de balie bij de uitgang. In het park. Sorry, weet u waar de speeltuin is? Ja, hij is net achter de grote bomen. Is er hier ook een wandelpad? Ja, het hoofdpad loopt rond de vijver. Kun je boten huren op de vijver? Ja, bij de kleine steiger is een verhuur. Is het pad goed verlicht? Ja, vooral 's avonds branden veel lampen. Mag je hier barbecuen? Alleen op het gras naast het paviljoen. Waar vind ik toiletten? De toiletten zijn links bij de ingang. Zijn er hier veel honden? Ja, veel mensen wandelen hier met hun honden. Is het café in het park open? Ja, tot 18 uur. Kun je daar taart kopen? Ja, er is taart en kleine snacks. Waar is de beste plek om te lezen? Veel mensen zitten graag op de banken bij het water. Zijn er schaduwplekken? Ja, onder de oude eiken is veel schaduw. Mag ik hier joggen? Natuurlijk, het pad is ideaal om te joggen. Is het park 's avonds veilig? Ja, er zijn dan veel mensen. Is er ook een fietspad? Ja, dat loopt langs de rand van het park. Waar is de uitgang naar het centrum? Rechtdoor en dan rechts door de poort. Op de weekmarkt. Pardon, waar vind ik verse groenten? Voorin links, daar staan de groentekramen. Heeft u vandaag tomaten in de aanbieding? Ja, ze zijn heel vers en goedkoop. Waar koop ik aardappels? Bij de kraam naast de bloemenkraam. Heeft u ook lokale producten? Ja, veel komt van boeren uit de buurt. Kunt u mij appels aanraden? Ja, deze rode appels zijn extra zoet. Waar is verse vis? De viskraam is achteraan de markt. Is de vis vandaag vers binnengekomen? Ja, hij is vanmorgen geleverd. Waar vind ik kaas? De kaaskraam staat direct achter de broodkraam. Heeft u geitenkaas? Ja, we hebben meerdere soorten. Zijn er ook olijven? Ja, bij de mediterrane kraam rechts. Mag ik hier proeven? Ja, veel verkopers geven kleine proefhapjes. Waar kan ik kruiden kopen? Kruiden zijn bij de kraam met de groene kisten. Heeft u verse basilicum? Ja, de basilicum ruikt erg lekker. Kan ik met pin betalen? Sommige kramen nemen pin, andere alleen contant. Wanneer sluit de markt? Vandaag om 1 uur. Waar is de uitgang? Daar vooraan bij de grote parasols. Bij de kapper. Goedemiddag, kan ik vandaag spontaan een afspraak krijgen? Ja, over 10 minuten heb ik tijd voor u. Kunt u mijn haar wassen, alstublieft? Natuurlijk, we beginnen meteen met wassen. Knipt u ook de puntjes? Ja, ik knip maar een klein stukje af. Kunt u het haar wat korter maken? Ja, maar ik laat genoeg lengte zodat het mooi valt. Heeft u ervaring met fijn haar? Ja, ik werk vaak met fijn haar. Kunt u ook laagjes knippen? Ja, lichte laagjes passen goed. Gebruikt u een milde shampoo? Ja, we gebruiken een heel zachte shampoo. Kan ik straks ook laten feunen? Ja, ik feun het haar na de knip. Hoe lang duurt de knipbeurt? Ongeveer 20 minuten. Mag ik mijn bril afzetten? Ja, ik leg hem veilig weg. Krijg ik aan het eind wat haarspray? Ja, ik zet het kapsel licht vast. Heeft u ook haarmaskers? Ja, we bieden verschillende verzorgingskuren aan.
Kan ik een kuur proberen? Ja, een kort masker is mogelijk. Hoe vaak moet ik komen knippen? Ongeveer elke 8 weken. Waar kan ik betalen? Direct bij de kassa vooraan.